van troost. Als ik het hele gedicht voor u doe, dan duurt het een uur. Dus ik beperk me tot een viertal fragmenten. Het gaat over de stad die ik kende toen ik een klein meisje was. De oorlog was er nog steeds zichtbaar en voelbaar. Het gaat over gewone Rotterdammers. Hij heet Henk, zij heet Beb. Ze hebben twee dochters, Truus en Francine, die getrouwd zijn met Jan en Marinus. En er is een kind. Het gedicht begint als Henk naar zijn werk gaat. Hij is chef van de zetterij van het vrije volk. Beb doet de boel. Heel langzaam. En dan komt de postbode. Die brengt een ansichtkaart. Daar staat op dat de jongste broer Bert en zijn vrouw Anne uit Amsterdam zullen komen. Zondag. Dat is een nieuwtje. En ze gaat gauw naar het balkon achter om te kijken of er een buurvrouw ter zwabber uitklopt. Dan kan ze het vertellen. Maar ze ziet geen buurvrouw. Ze ziet wel, daar schuin beneden, haar dochter Truus achter het raam staan. Truus woont schuin achter beneden. Truus staart verlamd van schrik de hemel in. Hoort het geronk van vliegtuigen van ver. Ze komen. Haar oren lopen vol geluid. Haar mond vol rook. En op haar huid vat elke haar een vlam. Onhoorbaar schreeuwt ze. Hangt. En slaat zich uit. Pijn schrijnend in haar keel loopt ze de straat op, roept om haar verkoolde kind. Ze komt tot staan op het Hofplein. Ze ziet het viaduct, ze ziet de trein, ze ziet de leegte. Stuivend zand, wat bolle gras en plassen van de laatste regenbui. Hier ben ik niet, mijn kind, ik niet, mijn kind, kind, kindje toch. Wind, de wind is omgeslagen, jij alsnog verbrand. Truus in het grauwe zand, alleen. Maar om haar heen smelt steen en staal en stort haar straat ineen. De film brak precies op dat moment, werd nooit geplakt. Hier houdt het op. Een speelgoedwagen met een pop uit het crematorium gered. Het spelend kind in vuur en vlam gezet. Ze scharrelt haar bijeen. Een lokje haar, een oor, een handje en daar een blinkend kinderoog. Kloppend hart in een intacte ribbenboog. Een gladde schedelschaal met nog een stuk of wat gedachten en een boze droom. Die laatste gooit ze weg, dan roept ze God. Hij draagt vandaag een blauwe zeemanstrui en is gebruikt. Hij helpt haar overeind en zegt, you lost something. Cry, we'll find it. Het zuizen van een zachte koelte trekt voorbij. Een vlaag van troost beklemt haar borst. Ze brengt haar hand erheen. God kent dat plaatje ergens van, maar weet niet meer van waar. Hij is geraakt. Haar brekelijke glimlach streelt zijn watervaste blik.
ontvangen. Dit smijdige lijf, dat haar en die oortjes, die donzige wangen, die halo van hangend op beet. Hij biedt haar iets aan. Zijn arm eerst, dan koffie. Weet zij een café? Er waren er 100. Nu is er niet 1. Daar, onder het spoor, is een noodkroeg. Ga mee. Een mama pop roept in haar buik. Ze groet de matroos. I have to go home now. Thanks and goodbye. But I love you, zegt hij. Als dat hij niet wint. Ik moet naar mijn kind. Haar haren vol as, haar handen vol bloed, haar ontzette gezicht. Daar gaat ze met struikelende stap. En God kijkt haar na, tot de dood haar verleidt. Maar dat duurt nog een jaar. Truus, terug op de Krooswijkse weg, haalt een halfje wit. Er is nog respijt. En dan op die zondag komen Bert en Anne. Om een uur of 10:30. Iedereen komt mee, koffie drinken. En ze zitten bij elkaar in het huis van Henk en Ben. Ze drinken koffie en ze praten wat met elkaar. Coupon bij Termeulen, streelt Truus langs haar rok. Zelf gemaakt. Ze trekt met haar mond. Als de zon zo aprilvers en traanloos de Kralingse plas vangt in schitterend mica en bloemen van licht haakt aan het plafond, dan wordt haar versteende verdriet broos en haast zich schuldbewust terug naar haar schulp, heel goedkoop. Dan zwijgt ze. Zit stil en gedwee en niemand die haar dan nog open krijgt. Ze zoekt in haar trommel met foto's de brandende rampbioscoop waar een vallende balk haar net mist als ze roept om hulp, enkel hoopt op de dood. Ze valt in de diepte, haar kop spat uiteen, ze ademt het water of nek breekt als tak aan een touw, kogel brandt door haar hersens het lood. Dit verlangen te sterven staat los van het kind. Dit is gewoon, dit is het klad van de daad. Ze zucht, ga maar, lucht, ontvlucht mij, kom niet meer terug. Francine lacht, die lacht nog, hoe kan ze? Ze noemen haar dapper. Misschien is ze dat ook. Des te erger voor Truus, die kapot gaat, dus laf is. Anne vraagt naar Marinus of hij het redt met zijn rug. Als hij maar niet zo bitter en boos was, niet zo obstinaat. Hij heeft nog genoeg om blij om te zijn, zegt Truus. Er valt stilte. Dat haar leed geen wedijver verdraagt, is een weerhaak in elk gesprek. Er komt een fontein op het Hofplein, zegt Francine gegeneerd. Ze houden de kopjes en schotels beschaafd voor de borst en drinken tuiklippig, velmelkige koffie. Het smaakt hen weer best lep. Lest niet enkel de dorst, maar zekert hun plek in het wankelbestel van de